Welkom bij weer een nieuwe aflevering van Boesitaki. De vorige keer hebben we het gehad over wat nou precies zo'n bos is. Deze week gaan we kijken naar de verschillende vormen van bosbedekking die ons land rijk is. Het Surinaamse bos in vogelvlucht. Zicht op het bos voor elke Surinamer. Dat is het doel van deze webseries Boesitaki. Elke week ga ik op zoek naar nieuwe wetenswaardigheden over ons bos. In deze aflevering gaan we kijken naar de verschillende landschapstypen of ecologische zones waarin ons land is verdeeld. We gaan kijken hoeveel bos er is gekapt. En ik wil meer weten over onze beschermde natuurgebieden en wat we er allemaal mee mogen doen. Volgens de grondwet is de staat Suriname eigenaar van ons bos. De staat heeft een nationaal bosbeleid met als doelstelling het vergroten van de bijdrage van de bossen aan de nationale economie en het welzijn van de huidige en toekomstige generaties met inachtneming van het behoud van de biodiversiteit. Is de overheid een goede rentmeester, vraag ik mij wel eens af. Gevoelsmatig lijkt het erop dat ons bos allendoor wordt leeggekapt omwille van economische inkomsten. En dat daarbij het welzijn van de inwoners van het binnenland, maar ook de biodiversiteit, wordt vergeten. Is dat echt zo? Om daar een antwoord op te vinden is het goed om even terug te gaan naar de kaart. Ons land is namelijk verdeeld in verschillende ecologische zones of landschapstypen, met elk een eigen vorm van bosbedekking. Ons bos begint grofweg vanaf de oude kustlijn. Die loopt hier. Al het land boven deze lijn is jonge kustvlakte en als het ware aangespoeld land. Kenmerkend voor dit gebied zijn de modderbanken, zandstranden, mangrovenbossen en de lagunes of pannen. De mangrovenbossen zijn van belang vanwege hun veelheid aan functies, zoals de verdediging van de kust en de oevers, tegen schade als gevolg van overstromingen. Ze hebben een kraamkamerfunctie, een filterfunctie en productiefunctie van hout, voedsel en honing. Na de kustvlakte krijg je de savannebelt. Hier kunnen er 3 soorten onderscheiden worden: de struiksavanne, de grassavanne en het savannebos. Dit bos heeft dus in vergelijking met struik- en grassavanne hogere en dichtere begroeiing. Dan krijg je het grote, bosrijke binnenlandse hooglandgebied. Dit stuk bos maakt deel uit van het Guyana-schild en is, mede dankzij de zorg van onze inheemse broeders en zusters en later ook de in stamverband wonende gemeenschappen, het best geconserveerde bos- en watergebied ter wereld. Dit deel bestaat voor meer dan 90% uit onaangetast tropisch regenwoud, oftewel primair bos, en kent een rijke flora en fauna. Daarnaast heeft ons land 15 beschermde natuurreservaten, 4 bijzondere beheersgebieden en 1 natuurpark. Als je met me meekijkt op het overzicht, dan ga je zien dat er bijna in elk district een beschermd natuurgebied is. Natuurreservaat Boven Koesewijnen, opgericht in 1986, 27.000 hectare groot in Saramacca en Para. Natuurreservaat Brinkheuvel, opgericht in 1966, 6.000 hectare groot, district Brokopondo. Centraal Suriname Natuurreservaat, in 1998 opgericht, 1,6 miljoen hectare groot in het district Sipaliwini. Natuurreservaat Koppename-Monding, in 1966 opgericht, 12.000 hectare groot, district Saramacca. Natuurreservaat Galibi, opgericht in 1969, 4.000 hectare groot, district Marowijnen. Natuurreservaat Hertenrits, opgericht in 1972, 100 hectare groot, district Nikeri. Natuurreservaat Koppi, 1986 opgericht, 28.000 hectare groot, district Para. Natuurreservaat Peruvia, opgericht in 1986, 31.000 hectare groot, district Coroni. Natuurreservaat Sipaliwini, opgericht in 1972, 100.000 hectare groot, gelegen in het district Sipaliwini. Natuurreservaat Wanekreek, opgericht in 1986, 45.000 hectare groot in het district Marowijnen. Natuurreservaat Via Via, opgericht in 1966, 36.000 hectare groot, gelegen in het district Marowijnen. De volgende 4 gebieden werden later toegevoegd. Natuurreservaat Nani
van 54.000 hectare in het district Nikeri. Het bosreservaat McClellan van 12.000 hectare in het district Nikeri. Het natuurreservaat Kaburi Creek van 68.000 hectare die in de districten Nikeri en Sipaliwini valt. En het bosreservaat Stake Creek van 3.000 hectare ook in Sipaliwini. Dan hebben we het natuurpark Braunsberg, opgericht in 1970, is 12.200 hectare groot, gelegen in het district Brokopondo. En dan zijn er de 4 MUMA's, oftewel Multiple Use Management Areas, of de bijzondere beheersgebieden, oftewel de BBG's. Bijzonder beheersgebied Bigipang, opgericht in 1987, 67.900 hectare groot, gelegen in het district Nikeri en deels in Koroni. Bijzonder beheersgebied Noord-Kommerwijnen-Marrowijnen, opgericht in 2002, 61.500 hectare groot, gelegen in Kommerwijnen en Marrowijnen. Bijzonder beheersgebied Noord-Koroni, opgericht in 2001, 27.200 hectare groot, gelegen in Koroni. Bijzonder beheersgebied Noord-Saramacca, opgericht in 2001, 88.400 hectare groot, gelegen in het district Saramacca. Momenteel is het grootste reservaat het Centraal Suriname Natuurreservaat, dat wel 1,6 miljoen hectare groot is en bestaat uit primair bos. En staat sinds het jaar 2000 op de werelderfgoedlijst van de UNESCO. Samen vormen al deze beschermde gebieden 2,1 miljoen hectare en dat is 13% van ons totale landgebied. Hier tegenover staat de Greenstone Belt. Dat is een geologische formatie van meer dan 2 miljard jaar oud, die onder andere rijk is aan goud. Het heeft een grootte van 415.000 vierkante kilometer en strekt zich uit over Suriname, Frans-Guyana, Brazilië en Venezuela. In Suriname is de Greenstone Belt 24.000 vierkante kilometer en het ligt in het oosten van ons land. Het loopt langs de Marrowijnenrivier vanaf het dorp Sokekondre op 3 uur varen van Albina tot aan Kawemhaken Anapaiken. De Greenstone Belt reikt tot aan Bikipoika en heeft de Saramacca-rivier als westelijke grens. Dat wil dus zeggen dat het Stuwmeer ook in de Greenstone Belt ligt. In dit gebied wordt er veel aan kleinschalige mijnbouw gedaan. Ook de mijnen van Grasalco, IAMGOLD en Newmont bevinden zich in dit gebied. Het blijkt dat als we ervoor zouden kiezen om de hele Greenstone Belt open te kappen voor bijvoorbeeld goud, dat dit ongeveer 15% van ons landoppervlak zou zijn. Dat is nu natuurlijk niet het geval. Er zijn nu losse plekken in het bos opengekapt voor de goudmijnbouw. Een andere vorm van bijzondere beheersgebieden zijn de gemeenschapsbossen. Volgens de wet Bosbeheer uit 1992 zijn gemeenschapsbossen bosgebieden rondom gemeenschapsgronden die ten behoeve van deze gemeenschappen gebruikt kunnen worden, ter voorziening in de eigen behoefte aan voedingsmiddelen en bosproductie, alsmede ten behoeve van mogelijke commerciële houtbenutting, inzameling van niet-houtige bosproducten en ontginning voor landbouwdoeleinden. Momenteel is er plusminus 800.000 hectare uitgegeven in gemeenschapsbos en houtkapvergunningen gecombineerd. Mocht jullie zelf aan het browsen zijn, kom dan even terug bij mij. Ik wil namelijk precies weten wat er gebeurt in het bos. En daar kan mijn collega John bij helpen. John, je bent er weer, welkom. Kan je mij nou vertellen, als je inlogt op Satelligence, wat zie je dan precies? Ja, nou, als je inlogt op Satelligence, wat je dan te zien krijgt, is een kaart met allemaal rode stippetjes. En elk van die rode stippetjes betekent dat op dat gebied, op die locatie, er in ieder geval binnen 1 hectare een minimum van 40% van de kroon is verwijderd. Ja, 40%. Dat betekent dus dat 40% van de bosbedekking weg is. En dat is dus wat je op het Satelligence systeem als een alert te zien krijgt. En het is dus in ieder geval minimaal 1 hectare. Het kan wel meer zijn. En het is ook minimaal 40% weg. Het kan ook 100% zijn. Oké. Even voor mijn eigen nieuwsgierigheid. Heb je al een keertje zo'n belletje gehad van let op? Ja, absoluut. Ik zou je zeggen, afgelopen maand was het volgens mij 500 plus van dat soort meldingen. Dus 500 plus van dat soort meldingen. Hoe ernstig is dat?
Nou ja, kijk, weet je, het lastige is dat Satelligence is wat ze noemen een early warning system. Hè? Maar op basis daarvan kan je niet alle conclusies trekken. Wat je moet doen, is je moet uitdrukken. Je moet gaan kijken en je moet gaan verifiëren. Was dit een bosbrand? Was dit een kostgrondje? Ga zo maar door. En natuurlijk kan je al een eerste analyse maken. Hè? Als je ziet dat het vlakbij een dorp is, dan kan je eigenlijk ook al op basis van omliggende gebieden voorlopige conclusies trekken van nou, het zal wel een kostgrondje zijn. Niks aan de hand. Maar je hebt ook andere plekken waar er voor kilometers en kilometers helemaal geen andere bemensing is. En je ziet één weg die ernaartoe leidt. Ja, dan weet je al hoe laat het is. Hè? Dan weet je dat je het hebt waarschijnlijk over of houtkap of goudwinning. En als je dan nog ook die kaart eroverheen legt van de SPB, de boslegger, dan zie je dus als er daar wel of niet sprake is van een houtkapconcessie. En als je dan de GMD-kaart erover legt, dan kan je weer zien, is er wel of niet goudwinning daar toegestaan. En in feite met al die informatie zou je samen moeten kijken, wat is er nou precies gaande en tot in hoeverre gebeurt het volgens de regels. Want daar gaat het om, met Christio. Ik denk dat niemand probeert te zeggen dat al die mensen in de houtsector geen bestaansrecht hebben. Dat is niet de boodschap. Waar het wel om gaat, is dat het richtig gebeurt, conform de juiste regels van SBB, de Code of Practice. En wanneer je dat volgt, dan is er geen enkele reden dat je het op Satelligence zou moeten zien. Behalve dan misschien de aanleg van die landing places of infrastructuur. Maar ook daar zijn regels voor. Ook dat mag niet te veel zijn. Oké, duidelijk. Hopelijk kunnen we er gezamenlijk voor zorgen dat het onaangetast gebied nog een hele lange periode zo blijft. En dat we dus nog heel lang het meest beboste land ter wereld blijven. In totaal is er nu dus zo'n 2,1 miljoen hectare aan bos beschermd. Tegelijkertijd is er ongeveer 2,4 miljoen hectare in houtconcessies uitgegeven en ongeveer even zoveel aan goudconcessies. Met de manier waarop wij nu ons bos exploiteren, ziet het er wel naar uit. Dan moeten we wel met z'n allen een goed oog in het zeil houden. En niet zomaar een oogje, we moeten een heel kritisch oog in het zeil houden. Want jij wilt toch ook dat jouw kinderen, jouw kleinkinderen en hun kleinkinderen deze pracht aan biodiversiteit mogen aanschouwen. In de volgende aflevering van Boesitaki wil ik weten wat bosdegradatie nou is en wat de impact daarvan is op ons bos. Tot dan!